Voordat de grote kunstenaars hun meesterwerk maakten, gingen ze eerst in de leer. De kunst afkijken, om de technieken te beheersen. De kunst zit in ons allemaal. Ook in onze regio zijn honderden mensen aan de slag met kunst. Ze komen samen en leren door uit te proberen. Maak kennis met die mensen. Dit is de kunst afkijken. Op de tweede verdieping van de ESI Cultuurfabriek, daar ligt de werkplaats van de keramiekcursisten. Onder leiding van Arjen Bakermans werden hier de prachtigste kunstwerken gemaakt. Dit gaat deze stier weer. Dit is het voorbeeld. Ik zocht op internet en toen was ik nog allerlei beelden en kijken. Ik dacht, wat ga je ze maken? En toen zocht ik tegen. Ik dacht, oh, dat is wel iets moois. En ja, het hoeft niet precies hetzelfde te worden natuurlijk, maar ik wil wel een stier maken. En dat is van die plaat kon ik dan eigenlijk werken. En dit werd dus stukje voor stukje opgebouwd. Hele kleine stukjes moesten pakken en dan moesten dat tegen elkaar duwen. Want er mag absoluut geen lucht tussen komen. Want dan kan het tijdens het bakken misgaan. Dan kan het kapot springen. En van binnen is het dus helemaal hol. Maar eigenlijk kan ze beter beginnen met een vaas of zo. Dat is best wel... ja, dit even nog niet natuurlijk. Maar dadelijk die vorm te krijgen, wie de stier, ja, dat is toch niet echt direct heel makkelijk natuurlijk. Maar dit hebben ze best wel snel opgebouwd. Maar dadelijk die vorm krijgen, ja, dat is even... dat is wel wat moeilijker. En vooral dit gedeelte, die kop... En de rukkie, ja, dat is best wel, ja, dat is moeilijk. En dadelijk ook dit boek, die hinkt een beetje. En dan moeten we dat ondersteunen met dit, want anders lukt het gewoon niet. En want anders gaat dat zakken door dadelijk het gewicht van de klei, gaat dat dus zakken. Ja, mijn naam is Arjen Bakermans. Ik ben keramiekdocent aan de ESI Cultuurfabriek in Roermond. Ja, jullie bevinden je nou in mijn atelier hier. Het is een iets kleinere ruimte dan op de ESI. Ik heb daar een fantastisch atelier voor cursisten. Keramiek is als basismateriaal wordt gebruikt klei. En het doel is bij keramiek dat we ook klei als eindproduct hebben. Dat wil zeggen dat we het moeten bakken. Eventueel glazuren, inkleuren. Dus in principe is keramiek altijd een gebakken klei. Dat kan aardewerk, steengoed of porselein zijn. Klei wordt uiteraard ook gebruikt om als eindproduct een bronzen beeld of van gips iets te maken. Maar dan gaat het eigenlijk om het eindproduct en is dan niet keramiek. Ja, klei is sowieso heel fijn materiaal om in de handen te hebben. Het is natuurlijk materiaal en ja, het kan enorm veel kanten op, technisch, maar ook beeldend zijn er heel veel mogelijkheden die wij als docenten aan zo'n kunstopleiding proberen over te brengen om daar de mogelijkheden van te onderzoeken. Het kan ook wel eens problemen opleveren. Mensen die bijvoorbeeld op een avondcursus komen, die daar zo mee bezig zijn in hun hoofd, dat ze er moeite van hebben om in slaap te komen. Maar wel een fantastische uitlaatklep voor die mensen. Ja, dat is echt een uitje in de week. Ja, dit is ongeveer wel voldoende, denk ik. Als het te weinig is, kun je dadelijk bijmaken. Je moet proberen je glazuur in die huid te krijgen. Dus maak hem waterig aan, dat hij niet te dik is, want dan krijg je hem niet erin gestreken. Plus dat er veel te veel verloren gaat dan. Hè. Je hebt heel veel afval. Nou, als je hem helemaal gedaan hebt, dan ga je hem uitpoetsen met de spons. En dan is het wel mooi om dadelijk met ijzeroxide en zo gewoon hier wat accenten aan te geven. Dat die ogen mooi op gaan vallen. En die snavel wat zwarter maken. Hier bij die oren dat het wat gaat pluimen. Maar dat doen we met ijzeroxide. Dat doen we als je dit helemaal klaar hebt. Dus maak hem waterig aan. Het moet geen
mager melk zijn. Maar zeg maar tussen karnemelk en gewone volle melk in. Een beetje lekker, dat is mooi kwast. Lekker aan het blubberen. Het doel van die glazuur nou is dat je sowieso een kleur erbij krijgt hè, in de aderen. De angobe die zit er steviger op. Het wordt harder, je ondergrond sluit het wat af en het haalt ook de kleur omhoog. Dus er zijn heel veel doelen mee. En, het is niet de bedoeling dat er een losse kleurlaag overheen zit. Hè. Het moet echt erin zitten. Nou, wat we gaan doen is gewoon dit een beetje eraf poetsen zo. En nou krijg je het te zien dat hij erin zit. Nou is het nog grijs, maar straks uit de oven dan wordt het een groene kleur. Met behoud van je kleur van de angobe. Het lijkt een beetje zo hierop dat je die groenige kleur nog erin ziet. Ja, misschien kan Andrien daar zelf iets over vertellen, hoe het beeld is opgebouwd. Je maakt plakken witte klei. Die wals je uit, daar op de wals. En vervolgens haal je door de angobe. En daar heb ik een mengsel gemaakt van oranje, bruin, geel, een beetje groen geloof ik zelfs. Daar haal je het doorheen en dan bouw je het geheel op van onderaf. Met plakken op elkaar en een beetje, wat krakelé erin, hoe moet ik dat zeggen, een beetje grover maken en dan vervolgens wordt het een uil. Ja, dan verder, omdat de vorm vrij groot was, heb je aan de binnenkant nog een soort muur, een schot van klei meegenomen. Nog zo omdat die anders toch vrij slap wordt. Ja. Hij heeft best een aaibaarheid. Het is wel mooi om net even die deling te maken, dat hij misschien ietsje breder wordt daar. En dan kun je hierachter ook doen, dat hij iets wat breder wordt, dat er een kleine deling ook zichtbaar wordt. Kijk ook die lijnen, trek die even door allemaal, dan kun je zien, die kop hier is ietsje lager eigenlijk. Hè? Ja, het is nou een afgesloten ruimte en die lucht die zet uit. En als je daar geen gaatje hebt, een speldenprik is in principe al genoeg, maar meestal maken we iets meer gaatje, dat het niet toevallig dicht gaat zitten. Ook onder de poot. Ja, dat mag overal. Als die lucht die hierin zit, als die maar eruit, als dat warm wordt, dan wordt die lucht, die volume wordt groter en die wil eruit en dat lukt niet. En dan knalt dus een bom uit elkaar. Oké. Ja, dus daar moeten we een gaatje erin prikken. Ja. Maar dat is voorlopig nog niet belangrijk. Die ruigheid moet hier erin zitten, hè? Maar ik denk dat de verhouding redelijk klopt. Ja, hier mag daar iets van af, hè? Moet een klein beetje rechter gezet worden, een beetje onder het pootje. Ja. Ja, iemand die voor het eerst binnenkomt hier, daar ga ik vanuit dat hij niks weet en kan. Krijgt, als hij dat wil, een basisopleiding met allerlei technieken in de zin van opbouwen van de klei, beeldtechniek, verhoudingen, kleurtechnieken. Maar er zijn ook mensen die vanuit een hele eigenzinnige ingang gewoon hun eigen weg gaan. En dat kan. En dan kom je vanzelf je problemen tegen waarbij je kunt voorstellen dat je halverwege wel weer gezamenlijke opdrachten meedoet. In principe is iedereen vrij. Het is niet zomaar een vrije werkplaats. Maar iemand die gewoon zo los voor het eerst binnenkomt, die hoeft eigenlijk in principe niks mee te nemen. Als zijn eigen vingers en wat motivatie, goede zin. De klei is hier aanwezig, dus gereedschappen, alles is aanwezig. Dat wordt mooi, hè? Ja. Dat wordt heel mooi zo. Ja, er zit hier een kruimel net in de weg. Ja. Hij moet stoer kijken, hè? Zo zijn kop een beetje intrekken, waardoor hij zijn trots laat zien.
Nou, hier mag een beetje wegdalen, dat hij iets van meer ruimte krijgt. Hij is nou wat steviger als de vorige keer. Dus je kunt nou snijden zonder dat hij in elkaar zakt. Dit is stevig geworden. En dan mogen die horens, ja, misschien moet je ze even afhalen. Een beetje breder, hè. Dat brede, hij wil breed in zijn schouders zijn, maar ook in die kop. Hè. Dat stoere in die kop mag ietsje sterker. Maar zo, als ik er zo tegenaan kijk, dan wordt hij al heel mooi. In de begeleiding van cursisten probeer ik me altijd voor te houden het beeld van mijn docenten op de academie die in mijn tekeningen kwamen werken. Dat vond ik altijd vreselijk. En je zag bij al mijn collega-studenten waar die een oog of een oor aangenaaid had. En dat vonden we allemaal heel erg. Dus ik probeer daar altijd bij de cursist te houden. Maar de cursisten willen ook graag met een leuk ding naar huis gaan. Dus soms is het afwegen van, ga ik dat zelf wel doen of ga ik vertellen hoe het moet? En soms kunnen studenten ook leren van het zien hoe het aangebracht of opgebracht of gekleurd wordt. Dat is ook een leeraspect. Het hoeft niet altijd vanuit hun te komen. Daarvoor ben ik ook, om wel gewoon een aanwijzing te geven of een keer iets voor te doen. Maar veel cursisten zijn mans genoeg om met uitleg het zelf te doen. En het geeft het fijnste gevoel als je toch het idee hebt van, hé, dat is van mij, dat heb ik gedaan. En voor mij is het belangrijk dat ze na een aantal lessen het idee krijgen van, goh, ik kan het ook zelf. Ik ben niet afhankelijk van een ander. Nou, bij keramiek is het ene deel echt beeldend en ideevormend. En het andere grote deel is ook technisch. Kleurtechniek is heel belangrijk en daar moet je een stukje les in krijgen. Ook in het aanbrengen. Ja, we hebben wat ijzeroxide met water en een beetje glazuur gemengd. En het is de bedoeling dat we de ruimtelijkheid, de plasticiteit, de bolling, maar ook de kijk van die uil een beetje meer body geven. Een beetje meer accent geven, ja. Ja, nou mag de rest hier en daar wat donkerder worden. Het zal iets wegbakken in de oven, maar ik vind het wel mooi als die niet te egaal wordt. En dan een beetje met de spons dat weghalen en het bakt vast, omdat er die glazuur bij zit. Ja, ik denk dat je het volgende keer ook zelf kunt. Hè. Je ziet dat het maar heel eigenlijk de kwast een beetje droog eroverheen te doen. Maar dit was even een beetje een lastig iets. Hè? Je bent al heel gauw bang dat je het kapot maakt, hè, je werk. Maar als ik hem zo zie, dan is hij in één keer veel levendiger geworden. Hè? Nou, hier op zijn kruin misschien nog een beetje. We hebben inmiddels een hele dierentuin hier. Een hond, een klimmende haas, een uil, een stier. Ja, moet maar eens van een afstandje bekijken of je hem helemaal goed vindt. En anders weet je hoe het moet. Dan zou ik zeggen, dan kun je hier of daar nog wat wegpoetsen of wat bij doen. Nou, we zorgen dat overal ruimte tussen zit, dat hij niet vast zit aan de muur. Ja, nou ja, vooral als hij eruit komt straks. Dat, of die echt heel gebleven is en zo. Kapot gaat hij niet meer. Nee, maar iets anders kan kapot gaan. Ja. Ja? En ik heb er een gat in gemaakt, onder. Oh, dat heb je wel doorgestoken. Je merkt ook dat je er doorheen gaat? Ja. Ja. Ja, prima. Goed zo? Ja, ja. Ja, ik vind het knap dat je dat zo gedaan hebt, hoor. En die horens, ik vind ze nog niet helemaal... Ik vind ze nog niet helemaal lekker zitten. Voor mij mogen ze ietsje breder. Ja, ik heb daar eventjes niks aan gedaan. Deze vorm is nog niet helemaal lekker, hè? Ja. Dus daar mag je nog even naar kijken. Ja, klopt. Ja? Ja, dat wil ik helemaal vergeten. Deze zijn ook echt groter, hè? Daar wordt hij Ja. ook steviger, sterker van.
Ja, de oven is net gevuld. We hebben het zo economisch mogelijk gedaan. Hè, met tableaus erin, met keramische planken. En daar staat het werk op. Er zit nou een mengsel van glazuur en rauwe klei in. Van de kinderen zit er werk in. De kindergroepen van basisscholen en van de volwassen cursisten. Die gaat nou aan. En dan over 2 dagen is die voldoende afgekoeld om weer open te gaan. Hij moet tot een graad of 50 afkoelen. Dus hij gaat de oven gaat dicht. We pakken programma 13. En dan gaat het op de start. En dan gaat hij aan. 1050 graden. Ja. Eerste 500 graden. Doet hij 9 uur over, omdat het werk van die cursisten in zit waar nog rauw is, van die kinderen. Daar kan wel eens ooit een foutje in zitten, dat ze te snel gekleid hebben. Maar omdat hij heel langzaam gaat, gaat dat heel fijn. Die eerste 500 graden is heel belangrijk, dat het langzaam gaat. En dan hoor je hem aan, uit springen, waardoor hij niet te snel gaat. En vanaf 550 graden gaat hij wat sneller tot 1050 graden en dan gaat hij weer heel langzaam afkoelen. Alles bij elkaar duurt het gauw ruim 2 dagen, omdat er zoveel in zit, duurt ruim 2 dagen. Ja, je hebt gewoon een ontzettende eigen stijl. Vanaf het begin heb jij eigenlijk mijn wijze raad nooit opgevolgd. Hè? Misschien dat het er nog iets van haar